en wat kabaalmeisje en dan hier een feest. Hier ben we bij Boetenwiet, pleers daarachter, dat weer oorspronkelijk een kerkenpleers. In de deur werd het Romke Siderisch daar. En toen hebben we mij naar onderrijdsnijden was voor de squallen. De squallen hier vanzelf altijd de mensen. En toen kregen we taststemmen van het visserie om rij te snijden en de opbrengst daarvan die weer dan voor de squallen. Dan hebben we mij naar de Dieppe West, dat ik Geert Kleinhuis aan het snijden. Hier hebben we de Dieppe God Preem achter de motorboot jongen, koffie en we eten mee en zo hebben we Ingrid Jelsma. Zo hebben we daar een mooie dag aan mee. Alleen het is winter zelfs, dus het is net altijd dikke warm. Klaas Bildsma links, Bouke de Jong. We zagen we de rijslijn, dus mij de hand. Hier is een dik bos binnen, dat weer Ties Jansma, Jan Wester en Slachter van der Mol, Geert van der Mol. Rechts Lippe, Kleinhuis en links Jelmer. Dit met de rijdsnijder snijdt zijn machine aan de gang binnen. Want Jelmer het bos eraan, dan moet even boem worden en dan kan de machine weer verder. Jan Wester, die eenzaamheid. En Jan Kleinhuis. De Kleinhuis en de Westers nemen dan hier al heel januari wordt. En dan komt de paspoort erbij. Ja, Werner Wester dus en Jan Kleinhuis. En Lippe Kleinhuis. Pieter Anema, de opzichter van het fiscuur, hij daarachter Ties Jansma zat met al iets. Ja. En Slachter van der Mol, heel ongeveer gewoon werk van de slachter vertellen, maar die bepaalde dan echt dat sjouwen van Bosken. Dat hier er wel een leer. Wat, blij dat er leidt. Geert, Kleinhuis werd. Heel wat rijdsnien had in zijn lippen. En Ingrid. En wie had iets gespeeld in januari, zomerdags visje. Een boertje en winterdags rijdsnijden. Dan komt men oorstag neer. Zitten van Kijpema. Mag graag sigaretje roken. Zelden onder het werk zo wel. Slokje nemen we dat. Het onkruid eruit slaan. De roegte eruit halen. Dat gaat nog soms wel machinaal. Tegen het rijdt zijn benzine weer. Er zit Bouke van Kijpema achter liggen met daar. Mijn Klaas Bildsma. Daar kon alleen maar op plakken, dus werd de machine er net roszakken. Er moest een beetje stevig ondergrond worden, want door dan zakken de machine er erop zelfs. En in het water koet ik net. Van een aardig beeld zien. Dan moest er koffie dronken worden op het eten. Anema. En met Jelsma erachter. Ja, nee, Jan Kleinhuis, zou ik zeggen. En dat is Jan Bruins, maar die mij als motorman, die zijn motor hier ervoor. En die zorgde dat het premie wel eens schept waard.
geen helder waar, kan we zien. Hadden die zuster winterdag west. Je werd een sloekje. Ja, dus lag er de handen in de boes. Die wachtte op een bosk. Nou, nu hebben we weer een feestje in januari. Dat zal een oranje feest was en dat had, denk ik, geweest van de 24-jarige jubileum of 24 jaar na de bevrijding, denk ik. 1970, ja. Dat is een filmpje dat is nog kijk 24 jaar oud. Dit niet weer oorlog. En die weer aan de vak. Nou, een echt januari speeltje, zoals ik zei, met een wetterspeeltje. Twee man en een wiefke in een schouw. Ziet ruwen en hij moest met de stok proberen de bal zo gauw mogelijk naar de eind te krijgen. Dat is de publieke tribune op alle wal, dat het toen nog heette. Ze heette dan nou nog wel, maar het is geen wal meer. En er is meer het cirkel op de achtergrond. En het huis van Bouke Vinkema. Dat hier is daar aan de wal voor het jagershuis. Met Wim Hoeks als een vrouw die testeert. Harry Wester. En Hilbert Joukje, Hilbert Hoekster zijn vrouw. En Nooi Watten. Die ene vrouw Koala Arbert Boomje aan de worden zelfs. Dat is Hilbert Wester. En Willem Pasma. Willem van Gele Pasma. Daar is nog het schipje achter, het beurtschipje van reservatiedienst van Vrees de Milieu. Dit is Simon Kooistra hier voorhongen. Nou boer in Oudegeer. En daar is Alders Griet. En daar ligt een piepergriet aan. Dat komt net goed zien. Even het Rijtsma. Hier van de Oude Garde. En Aldert Hoekstra, de scootieschipper. Nee, daarachter Johannes Gees op zitten. Nou, hier hebben we bennenspultjes op het Squallaan. Dat zullen de tweede merken die we bij staan.
De eerste die we zijn wie Thomas de Jong. Dit had ik zo om 1964 in de West. Ja, dat wie hier van Bersma. Lammy Pieters. En Arne Terpstra. Bert de Jong, Bert Doma. Dat is een Westerlieke met daar. Dit op Squallerland die dat vaak speeltjes houden waren. Nou, dit is vlagjes steken in de stoven. We hebben een hele goede bij mij begonnen, speeltje eraan zag ik. Ja, het is niet spannend, maar de tongen die komt er buiten moelen. Jannie van der Meer. En wel lieke mijn klasje daar. Dat wie Jan van Aardenzaal, Jan Steenberg en zo zitten een koken happen. Dat is Tier de Franke. Nou, de draaimoenen die er met een merk ik altijd stier. Ik ben op het Squallerland. Het Squallerland dat is uit van de stichting is. Die had het gekocht van de gemeente. Om het te houden voor het dorpsfeesten. Daar hadden Woutsema, Albert Hoekstra en Keiper de Jong. Albert Griet, mijn dochter Tietje. Geert Griet. En dit is... Dat is de eerste komen van de matinee. Eerst tweede merkendij, dan gingen ze altijd matinee. En dan gingen ze gezellig wat doen. Ze gingen wat drinken in Café Vislust. En dan gaan ze al of net mij snijden in de eer op Hoezon. Dit was dan weer zo'n jullie 60. Doet de plees van Keiper de Jong op. Er was een kampeerboerderij, eerst eigendom van het Sjerkenwest, stier aan de andere kant van het hotel. Dat doet midden in de Simmeroudbaan. En later is daar, waar in het plak kwam, een nieuwe kampeerbedrijf Simmerwille. Je beziek is nog om het weer te houden en het echt te houden. Maar dat slaagt vooral net, want het is wel aardig wien en het brandde als een lieren. Hier een oude Sjerkenplaats. Dit Keiper de Jong kocht hier en die ging er dus een kampeerbedrijf in vestigen. Dat wie al te vallen in dezelfde hier het Sjerken nog een plaats. Ik in Oudegeer, die doe ik in dezelfde hier aanbaand.